Blijf ver weg van de Venezolaanse wateren. Dat is de boodschap van de Nederlandse minister van Infrastructuur en Waterstaat. Hij heeft een boodschap gegeven aan de commerciële Nederlandse scheepvaart om ver weg te blijven uit de kust van Venezuela en dus niet in de Venezolaanse wateren te komen. Minister Robert Tiemann heeft dat een aangescherpte waarschuwing genoemd. Reden hiervoor is de verslechterde veiligheidssituatie op zee en op land. Met name de onderschepping van een aantal kleine buitenlandse vaartuigen door de Venezolaanse marine. Nadat dat was gebeurd kwamen er hoge boetes, werden crewleden gedetineerd en dat moet allemaal worden voorkomen, aldus de minister. Hij antwoordde op vragen van 3 leden van D66 en hij heeft al eerder een waarschuwing gegeven in augustus en daarvoor ook al en nu is het herhaald. Kijk uit voor die gebieden. Dat is nu helemaal het geval. Nu er ook Amerikaanse marineschepen naar de kust, of in ieder geval in de buurt van Venezuela zijn gestuurd. Dat kan tot meer spanning leiden en men moet voorkomen dat men opgepakt wordt.